karbid zitten. Het hier is haast om en dan is er traditioneel weer het karbid zitten. Er is die dag echt een speciale uitzending bij RTV NOF. Want voor het eerst in het bestaan van RTV NOF hebben we een Karbidskiet Award. En in de studio hebben we Kees Bakker en Jan Wagenaar. Goedemiddag. Welkom dat je hem er binnen. Ja. Middag. Ja. En die award, kun je hem daar wat over vertellen? Hoe dat stand is? Nou, Perelin, Trailin of zo. En dan in weg altijd, ik ben altijd bij de Karbidvereniging langs. En nou ja, ik dacht van, dat mag wat opleuken. Ja. Ik dacht van, daar mag een soort competitieverbond van mij. Dus toen ben ik wat te laat. Want dat vergt een heel per voorbereiding. Dat zelf. En vorig jaar toen zitten we met de snijn. Dat is echt wel een afweging. Ja. En dan van hier ben we losgegaan. En in oktober zijn we Dion. Toen ben we losgegaan. En toen mijn man of 5. Nou, en dan hebben we alles van alle ins en outs op papier. Toen hebben we een compleet plan maken. Hebben we maar de directie om tafel zitten. Met Harm en Sven. En die hebben we het nog fine-tuned. En nu ben we zo vier. En het heel spannend. Ja, en wat is het spannend toen? Nou, hoe dat rent, hoe dat aan zijn komen zal. Dat had wel, wauw. Ja, natuurlijk. Ik heb begrepen, door jouw gemeentes door mij. Ja. En wat voor criteria moet men voldoen om je om mij dat weet Jon wel. Had Jon weer een hele criteria. Dus criteria, nog even over het kabit zitten. Het is natuurlijk een behoud van het immateriële erfgoed. En dat erfgoed willen we graag in stand houden. Ja. Want je het aanvallen van het jaar. En dit kabit zitten moet er eigenlijk wel bijblijven. Ja. Nou, en er zijn van dan hebben we zo'n wedstrijd. Want het is eigenlijk een wedstrijd. De RTV NOF Karbid Award. Ja. En die gaan we dus toetsen op een paar dingen. Op 9 dingen gaan we toetsen. En daar zijn hoofdzakelijk dingen die het ook al in de vergunning staan. Die ze van de gemeente krijgen. Dus dat kunnen ze al een jaar zelf bedenken. Hoe ze dat invullen? Ja, precies. Dat is zeer papier. Maar we hebben er een paar criteria om te voegen. En dat is, de bal moet over 20 meter, de aarddichting van de malbus, die moet over 20 meter door de lucht sketten worden. Dus 10 malbussen, dat is een criterium. Oké, het is nice. En zo moeten we een aantal veiligheidseisen voldoen. Dat zit ook in de vergunning. Maar er moet een bok wijzen. Een bok, een bewuste, oplettende karbidknaller. Bok. Ah. Dat is de afkorting. Ja. En als er maar iemand is die zegt van ik ben de bok. Nee, die moet ook herkenbaar wijzen. Dus op welke manier als ze die herkenbaar maken, daar moet ze hun best even op doen. Ik zou krijg zeggen, hoe moet die doet je? Maar dan moet ze zelf even een werkje van. Want dat is de leider van de veiligheid eigenlijk. Ja. Dus het gaat echt er mij om de veiligheidseisen die er binnen, om die echt daadwerkelijk uit te voeren. Ja. Want gebeuren met kanalerij natuurlijk een protte ongemakken. Ja. En wij willen voorkomen dat hier in deze streek gebeurt. Maar dat we het allemaal een hele plezier hebben. Ja, want je zei al van, deze traditie die willen we er graag inhouden. Hoe lang bestaat het karbid-zitten hier eigenlijk? Nou, heel lang denk ik. Toen ik les jonkje wie ik al bij mij het karbid zitten. Nou, dat is, toen ik in hier seizoen, dat is wel meer dan 50 jaar denk ik. Ja, dat denk ik. Ik wil maar hier is een buisman blikje. Ja. En een gatje erin, een beetje karbid erin, even spuien. En dan de vinger even voor het gatje horen en dan hing je een kanaal. Ja, want wat is karbid? Wat is dat precies? Ja, het is je door chemisch middel en dat er wetter bij komt, dan komt er de kanaal. Dan komt er lucht bij. Ja. En dat dekt je oor. En dan maar het is een soort gas wat vrijkomt. En dan steek je het on en dan flirt dat deksel erop. Ja. En welke van jouw gemeenten door hier om mij? Arkaspelen, Tietjerksterdeel, Dantemerdeel en gemeente Noordoost-Friesland. En we gaan een onafhankelijke jury houden. Ja, hoeveel mensen zitten er in de jury? 4. Van alle gemeenten in. Oké. En we krijgen direct 4 potjes mee van alle gemeenten en daar loeken we de lot uit. En dat gebeurt altijd daar, tussen 10 en jouw. En dan
Kom mijn busje, go er ballons. Ja. Maar de jury en alles. Ja. En dan gaat Jon mij en dan staat er nog eens even een sfeer impressie. Ja, leuk. Ja, ik had er helemaal zin in. Ja, dat snap ik, ja. En wij moeten de jury opletten. Wat is de wichtig? Dat is die criteria die Jon krijgt vallen. Die criteria. En daar kun je punten voor krijgen. Ja. En wat de meeste punten had, die had het won. En die krijgt zo'n mooie wisselbokaal. En een cheque van €250. Nou, waar wil dat net? Dat is hartstikke fijn natuurlijk. Ja. Dus, ja. En ze maakt... Mandy komt het promofilmpje komt op rtvnof.nl. Dus, en dan kun je hun opjaan. Een meldingsformulier krijgen, kun je dan downloaden. Ja, en dan kun je hun opjaan. Mooi, want het is inderdaad de vraag van mij van wij kunnen mensen opjaan. Maar dat is... Ja, op deze manier. Ja. En net lang nadenken, gewoon opjaan. Ja. En ben je al bij de gelukkigen die het eigenlijk uit de bus lutsen worden. En want er is één per gemeente kinderen uitlutsen worden. Dus die worden nomineren. Ja. En bij die 4 locaties gaan we langs. Ja. Die toetsen we op een criteria. En een van die 4, die is de winnaar. Oké. Ja. En ik kom een mooie foto ervan maken. Ik kan een filmpje ervan maken. Dus helemaal super.